Sure, I moet die honestly. Mani, wat wil je voor toe? Mensen zeggen het gelandel op die gronden. Van Mosselbij, wat is die, wat is die? Wat is die, wat is een Mosselbij? Wat is een Mosselbij, wat bij zijn niet? Kom, hoeveel uur is dat nog hoor? Hoe lang is dat nog een uur hoor? Dat is nog hier in 20 minuten hoor. Kom stem, kom stem, kom stem. Salut, salut mensen, wat is die? Wat bij zijn dat zie? Wat bij zijn die? Wat is een Mosselbij? Die hond is vrek nog en die hoed is... Bijna hoe dat is. Nee. 1-1. Wat die hond is los! Mijn hond is los! Mijn hond is los! Ja, kom mami, kom mami. Wat gaat Qatar doen? Ik denk dat het gaat om stem. Ja. Ah, sorry bro. Ik zoek uit. Klaar, Kijk hier achterop, dit je moet zelf geschreven hond. Ja, die hond is die hond is vrek. Ja, je moet waarom die voeten. Die voeten wat bij die voeten. Wie van voor ons? Zij van. Zo die. Ja, kan staan. Ja, laat maar. Sorry. Als klaar bent. Kom je leid. Alsjeblieft. Oh, je gaat het samen nemen.
Moet die baie zijn die mensen, kom jullie uit, kom jullie uit. Baisa nie. Wat vat gauw. Dankie. Hallo mami. Hoe is het mami? Mami zeg hallo voor die mensen dan, mami zeg hallo voor die mensen. Zeg hallo. Zeg hallo voor die mensen dan. Salut. Yes. Gaat willen, ik ga ook bij mensen. Denk je, ken die mensen die mossel bij die? Ja. Mensen, ons is hier. Ons is op de gronden van mossel bij. Ons het geladela. Ons vat die op, ons vat op. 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 Baisa jylle! Hoe staan jylle? Hoe staan jylle? Waar is die hond? Waar is die hond? Uit by die blauw! Uit by die blauw! Uit by die geel! Salut! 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 Hey! Weet ik, hallo voor die mensen. Hallo, wat is dat groendang hier? Is niks anders. Hier is een groendang. Ons het gelandela hier. Hulle het ook vroeger gesteel op de school is as al wat hulle kan sê. Hulle kan maar sê wat hulle wil. Patriot. Ons is hier in Mossel Bay. Ek hoor met hulle baie te sê. Ek sê wag, dat ek gou opkom. Soos ek hier. Alright, ons praat later. Dat is lekker hier. Jullie gaan even die mensen aan Mossel Bay. Jalzaan, wat wil jullie mensen zeggen? Dankie. Zo gaat het. Dankie. Kijk, Chris, die man gepres. Hij kent die man hier. Patriot Mossel Bay, baie dankie dat hulle uitgekom het om vir Patriotiese Alliance te stem. Julle het nie 'n fout gemaak nie. Baie dankie. Die Here seën. Dat is nog een hier hoor, kom jullie. Ik is hier, kom. Pres, je hebt gelandela. Jullie hebben toch een uur om een verschil te maken. Die verschil is al klaar gemaakt, maar kom maak je crazy met die. Kom uit. Dat is nog een uur. Kom op. Die laatste uur. Tot hulle wijs. Waar David die wortels begraven. Kijk hier. Patriot. Die ding ruk hier. Ons is hier hulle stil. Hulle baie gepraat die hele tyd. Ons sien lekker is in die kapen. Toe kom ek aan. Ek het gelandela, nou is het stil. Ons kom hier met die lachie. Selle. Ons hier op de smiley. Ja. Ons kom hier op bezigheid. Ja. Ons kom naar buiten. Hey. Uit voor die blauw. Al voor die groen. Hey. Wat een story. Ons is warm. Het is koud, man. Maak het warm hier. Alright, mensen, ek is hier so. Kom. Wat ons foto's vat. Kom samen jou ID. Die mensen wachten hier over foto's. Alright, 1 hour left. 1 hour 10 minutes. 1 hour 10 minutes. Kom. Nice na. Gaan voutelen. Dat is een uur hoor. Nice na. Gaan voutelen. Dat is een nek-aan-nek ding daar. Alright, salut. Ons praat later. Nothing. Sure, I would do honestly.